Het afgelopen jaar is Postplaza veranderd van Grand Hotel naar gewoon Postplaza. Zijn we uitgebreid met 42 extra kamers en hebben dit Grand Café gerealiseerd. Dat vroeg om een nieuwe huisstijl, een nieuwe koers en hebben deze heren ingeschakeld om samen met ons de koers te bepalen. We hebben nu uiteindelijk 2 lijnen voorsteld. We zijn wel worden, maar van wat we voorsteld hebben is niks uitbleven. De focus ligt op een geheel eigen identiteit. Dus ik zei proost. En toen vroeg de baas, zeg maar, hoe zeg je dat in het Fries? Nou, ik zei tjoch. Oh, een leuk woord, zei die. Kunnen we daar niet iets mee doen? Be my guest. Maar ik zei, dan gaan we ook los. Eigenlijk zit het overal. Het zit heel erg in de menukaart, hebben items verwerken. We hebben, zoals om te beginnen bij het ontbijt, hebben we een place met Frisian for Dummies. We hebben veel internationale gasten die we graag een beetje de Friese taal bijbrengen. Je ziet het op de hotelkamers, je ziet het in het Grand Café. Gasten zijn heel erg verrast dat ze echt merken van het leeft hier echt. Ja. Het was normaal net kist, zeg maar, tapassen kist nou wodwa. En bij ons de balijk, dat zijn woorden die in het normale Fries eigenlijk haast net met broeken. Maar ja, het is wel leuk om die hier eigenlijk weer zeg maar, een podium te jou. En ook dat mensen, als ze hier weggaan, of je nou Leeuwarden bent of Fries, of je komt gewoon uit Nederland of zelfs uit de hele wereld, je loopt hier weg en je hebt een verhaal te vertellen. Dus hoe zeg je bollen? Ja, als je Amerikaan bent. Er is niks leukers om maar te beginnen met een lied taallesje. We zien 's ochtends gasten bij het ontbijt echt oefenen op de Friese woorden die wij op de ontbijtkaart hebben staan. Niemand anders doet dit in de stad. Misschien zouden ze het al willen, misschien durven ze het nog niet helemaal. Dat ze denken, hoe zouden gasten erop reageren? Maar gasten vinden het fantastisch leuk.